en welkom bij Koken bij Dree. Zo, ik was nog even de laatste hand aan het leggen aan. Vandaag blijven we lekker in Vive la France, Franse sferen. We gaan een lekkere Franse uiensoep maken. Maar eerst gaan we onze handen wassen. Bonne fête à te, bonne fête à te, bonne fête, bonne fête, bonne fête à te. Nou jongens, ik ben benieuwd aan het eind van de zomer in hoeveel talen ik en jullie dus ook Happy Birthday kunnen gaan zingen. Ik heb gesneden uien besteld. Dat kan je gewoon ook in de supermarkt gesneden uien bestellen. Dus ik neem de gesneden uien en de boter even mee. En dan gaat de boter lekker in de pan. Gaat lekker smelten. En als die gesmolten is, dan ga ik er lekker de uitjes bij gooien. En de uitjes, die mag je best wel een beetje bruin bakken. We bakken ze bruin. Nou, gaan we ook gewoon lekker doen. Strakjes, als de uien lekker bruin gebakken zijn, dan doen we er een beetje tijm bij. Doen er een beetje knoflook bij. Wordt hartstikke heerlijk. Nou, het botertje is gesmolten. Dus dat doen we gelijk. Lekker de ui bij. Nou ga ik weer voor een hele grote groep uiensoep maken. Maar als jij gewoon voor z'n viertjes dit doet, dan heb je genoeg aan een pakje uien van om en nabij de 500 gram. Ik heb hier gewoon 2 kilo in zitten. En dat mag lekker gaan bakken. Nou heb ik hier lekker een stokbroodje. Die gaan we natuurlijk lekker even in plakjes snijden. Dan heb ik hier een bakplaat liggen waar ik vast een ovenpapiertje op heb gedaan. Zo. Dan heb ik hier vast dat mengseltje van gruyère kaas en emmentaler. Dat is eigenlijk best grappig, want we zijn dus met Frankrijk bezig. Je hebt een Franse emmentaler en een Zwitserse emmentaler. De een is wat sterker dan de ander. De Zwitserse is volgens mij het sterkst. Maar allebei gewoon lekker. Zo. En dan gaat dat zo lekker in de oven. Ik heb de oven vast voorverwarmd op 220 graden. Zo. Lekker hè jongens. Nou, dit gaat gewoon lekker de oven in. Een paar minuutjes. Ik heb mijn oven op 220 graden. Dan gaan ze lekker in. En ik zet hem op 5 minuutjes. Dan kan ik altijd kijken of er nog een paar minuutjes bij moeten. In de tussentijd hussel ik lekker eventjes door mijn uien heen. Die nog niet heel erg aan het verkleuren zijn, maar die dus echt wel een bruin kleurtje mogen krijgen. Daar moet je dus echt niet bang voor zijn, want ze moeten gewoon een beetje een bruin kleurtje krijgen, want dat doet de smaak heel goed. Niet laten verbranden, maar wel goudbruin laten worden. Nou, en natuurlijk niet blijven roeren, ook weer met rust laten, want dan krijgen ze tenminste de kans om een bruin kleurtje te krijgen. Nou, ik heb tussendoor heel stiekem nog 3 minuutjes erbij gedaan. Kijk, dan heb je nou hele lekkere, knapperige stokbroodjes voor straks in de uiensoep. Kijk, duik maar eens met die camera in die pan, want dan zie je dat die nu lekker een kleurtje aan het krijgen is. Helemaal fantastisch. Ik ga er gewoon nu eerst wat knoflook bij doen. 3 teentjes. Helemaal fijn gepureerd. Gaan we lekker even meebakken. Zo. En wat ga ik er nog meer aan toevoegen? Tijm. Oh, heerlijk. Yum, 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 yum. Gaan we lekker smaak afgeven. En dat husselen we lekker door elkaar. Dan mag dit nog een paar minuutjes zo staan.
En dan gaan we er water bij doen. En bouillonpoeder. Nou, mijn uitjes. Die zijn nou lekker gekleurd. Het ruikt zalig met de knof en de tijm erin. Ik ga er nu lekker heet water bij doen en groentebouillon. Jongens, jongens, wat een lekkere lucht komt hier vanaf. Zo, op het vuur weer, terug. Nou, wat zal het zijn? Ik heb hier ongeveer 4 liter water bij gedaan. Als je die thuis maakt, betekent dat je 4 bouillonblokjes erin moet gooien als voor een liter zijn. En voor mij betekent dat ik 4 keer 20 gram is 80 gram bouillonpoeder erbij ga doen. Zo. Ga ik het vuurtje nou hoger zetten, want hij mag nou even lekker aan de kook komen. Heerlijk. Deze heeft lekker geprutteld. Ik ga hem even proeven. Natuurlijk weer coronaproof, dus ik doe een klein beetje in een bakje. Hij is heel lekker, maar ik ga er nog een klein beetje bouillon aan toevoegen. Weet je wat grappig is? Uien denk je altijd bij dat iets pittigs heeft. Maar als je uien lekker laat bakken, dan worden ze een beetje zoetig. Dus deze uiensoep, die smaakt ook een beetje zoetig. Heel, heel, heel aangenaam. Nou, kijken of die nou iets beter is. Eigenlijk moet ik zeggen of die nog beter is natuurlijk, hè. Want hij was al lekker. Maar hij heeft nou gewoon een beetje meer body. En daar houden we van. En wat bedoel ik nou weer met een beetje meer body? Hij heeft gewoon net een beetje meer smaak. Dus ik ga lekker eventjes een soepkom pakken en daar soep in doen met een broodje. En dan zeg ik bon appétit, tout le monde, oftewel eet smakelijk allemaal en tot de volgende keer.